Excuse me, where is? Sorry, waar is? Sorry, waar is? Excuse me, how do I get to? Sorry, hoe kom ik naar? Sorry, hoe kom ik naar? Return, go back. Omkeren. Teruglopen. Omkeren. Teruglopen. Go to the right. Naar rechts afslaan. Naar rechts afslaan. Go to the left. Naar links afslaan. Naar links afslaan. Stay on the street. Blijf op deze straat. Blijf op deze straat. Stay on the way. Blijf op deze weg. Blijf op deze weg. Cross the crossroads. Het kruispunt oversteken. Het kruispunt oversteken. The shop is on the first street on the right side. De winkel bevindt zich in de eerste straat aan de rechterkant. De winkel bevindt zich in de eerste straat aan de rechterkant. The shop is on the second street on the left side. De winkel bevindt zich in de tweede straat aan de linkerkant. De winkel bevindt zich in de tweede straat aan de linkerkant. Take the first street to the left, then go right. Neem de eerste straat links, sla dan rechtsaf. Neem de eerste straat links, sla dan rechtsaf. Take the first street to the right, then turn left. Neem de eerste straat rechts, sla dan linksaf. Neem de eerste straat rechts, sla dan linksaf. Straight forward. Rechtdoor. Rechtdoor. On the other side. Aan de overkant. Tegenover. Aan de overkant. Tegenover. Distance. De afstand. De afstand. Near. Dichtbij. Dichtbij. In de buurt van. In de buurt van. Between the two buildings on. Tussen de twee gebouwen aan de. Tussen de twee gebouwen aan de. At the end of the street. Aan het eind van de straat. Aan het eind van de straat. Behind the building. Achter het gebouw. Achter het gebouw. In front of the building. Voor het gebouw. Voor het gebouw. Only on the edge of the house and you see. Net om de hoek van het huis ziet u. Net om de hoek van het huis ziet u. After the traffic light, go right. Bij het verkeerslicht rechtsaf. Bij het verkeerslicht rechtsaf. To the left after the traffic light. Bij het verkeerslicht linksaf. Bij het verkeerslicht linksaf. Follow the signs. Volg de borden. Volg de verkeersborden. Volg de borden.
Volg de verkeersborden. Go further on the street. De straat volgen. De straat volgen. The train station is near the church. Het station bevindt zich naast de kerk. Het station bevindt zich naast de kerk. Drive down the street. De straat vervolgen. De straat vervolgen. Across the street. Langs de straat. Langs de straat. Uphill. De heuvel op. De heuvel op. Downhill. De heuvel neer. De heuvel neer. Over the bridge. De brug oversteken. De brug oversteken. In the direction of the city centre. In de richting van het stadscentrum gaan. In de richting van het stadscentrum gaan.